gelukt. Ik ben verkozen. Ik zit in het Europees Parlement. Mede dankzij ook de stemmen die van hier zijn gekomen, van Bonaire. En daar wil ik ook de mensen ontzettend voor bedanken. Het heeft enorm veel betekenis gehad. En dit is onder andere het resultaat hiervan, dat ik nu hier zit als Europarlementariër. Wat ik ga doen als Europarlementariër naar Bonaire is nu deze week de kansen voor samenwerking met de Europese Unie ga ik verkennen. We gaan identificeren waar mogelijke samenwerkingen voor projecten zitten op het gebied van klimaat, maar ook op het gebied van sociaal. Ik ben ook onder andere op uitnodiging van het bestuurscollege hier ook gekomen. Dat kwam ook mooi samen met mijn eigen initiatief al om hier te komen. Dus ook deze week zal er met het bestuurscollege gesproken worden. Ik ben vanochtend ook bij gezaghebber Reina geweest. Waar ik een hele mooie speeltje heb gekregen als vriend van Bonaire. Eervol. En ik zal dus onder andere met het bestuurscollege spreken, met de eilandsraad. Maar ik ga ook met maatschappelijke organisaties spreken. Voor zover de toelichting op mijn bezoek nu hier op Bonaire. Ik vind het heel erg fijn om terug te zijn.